Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Nee, 2 wedstrijden zonder oerwinning wil Cambuur weer eens een keer 3 punten pakken. En dat moet dan deze week gebeuren in de wedstrijd in Jong PSV. Er verloor het wel het in het oor in de opstelling, want er binnen bij Cambuur wat blessuregevaltjes voor die wedstrijd. Henk de Jong vertelt welke. Ja, ik ben wat blessures. Hè. Dan sta je gewoon oren jongens op. En we gaan 2 wedstrijden spelen en daar ben ik zo blij mee. Dus jongens ben weer, die had die minuten maken. Die hebben me praten, hebben de oren dingetjes in de kop eventjes. En daar kan je mooi mee spelen. En dat zag je wat. Erik is weer om, Erik Schouten. David Sambissa, had een lied Famke kring. Hartstikke mooi. Dan bent er zelfs voor jou, hoor. Dan ik wie Schouten nog vergeten. Want Paulussen en Korte hebben ik nog voor zelfs. Dan komen we op jou wijzigings. Oh ja, Robin Moulin, hè? Natuurlijk voor Mitchell Paulus. Mitchell is geblesseerd. Giovanni Korte, toch een lastige blessure. We weten niet eens hoe het komt. Hij weet het zelf ook net. Maar hij kreeg gedurende de wedstrijd, de eerste helft van de week, kreeg een les in hele poortblauw. Dus van de week liep het goed, maar het is net goed. Een van de spelers die dus weer een kans krijgt in de basis is Michael Breij. Hij maakt het beziekje op de positie van Jos Boeten. En dat is voor hem wel even lekker. Hij speelde de oranje weken al 2 keer met de reserves sinds maart in het tweede van Greens en het tweede van Pek Zwolle. Maar mij nou dus weer onder bak bij het eerste van Cambuur. Ik heb altijd zin, dus het is lekker. Ja, ik ben blij. De trainer zei dat jullie van de week even met elkaar gezeten hebben, dat jij een beetje in een dipje zat. Wat was er aan de hand? Ik was inderdaad even naar trainen gegaan. Ik was natuurlijk na Jong PSV en Telstar werd ik eruit gehaald omdat ik wat minder presteerde. En daarna kwam ik, een dipje is natuurlijk, het klinkt heel heftig, maar dan ga je toch nadenken over wat er fout ging. En dat zag je dan ook in de trainingen. En ik had ook gevraagd aan de trainer hoe het nou zat op welke positie. Omdat ik natuurlijk op rechtsbuiten en rechtshalf word gebruikt. En linksbuiten ook soms. Dus het was gewoon even goed om te weten hoe ik erop stond. En ik ben nu wel over het dipje heen, hoor. Ja. Nou, Mikey weer wat een vormdipje. Hè. Dat weer al in eind vorig jaar, november. Ron het net echt goed en het hiekte Mikey mij. Ja, wat ben ik nou eigenlijk? Hè? Middenvelder, boetenspeler. En hij is natuurlijk een middenvelder. Maar ik kan van de week zijn maar vrijer in hollen. En als de boetenspelers ik net denken, hoe maakt dit? Nee, vrij wijs in het kop. Want het is een energiebrenger in het team. Nou, en dan had hij die wedstrijd spelen. FC Groningen, de wissels. En nu van de week is in Zwolle de wissels. Ja, er zit een jongen die echt wat totaal oors is dan 2 maanden lien, oorlmaand lien. Nou ja, dat is wat wij wel even nodig gaan. Hè? En dan is er nog die uitdrukking. Stieren met Michael Breij. Wat is dat, correct? Nee, dat noem ik gewoon zo. Ja, ik vind het lekker stieren. En ik krijg ook vaak appjes met succes met stieren weer. En dat is ook een beetje mijn kracht. En dat hoop ik morgen aan het team ook een beetje wat energie erin in te gooien. En dan moet het goed komen. Stieren met Mikey, hoe is dat? Ja, dat koe ik. Dat is hoe ze wat hem doen, toch? Zij is het is een mandje. En van de week weer ik aan het coachen. Maar ik zeg maar net zeggen wat er steeds zei. Had ik hem verteld, maar de wist zelf niet. Hij weet niet wat er zei. Dus, want zij er dan bezig om druk te zetten, om goed te voetballen. Ja, het is een heel prettig jonkje. En dat mooie jonkje dat zit dus in de basis. Michael Breij voorin, Mai Muren in Calon. Op het middenveld dus Moulin voor Paulussen. En Erik Schouten en Sambissa ben ik weer waarom in de basis bij Cambuur. In Saapmat de Street ongeveer weer het Jong PSV. Even een prijskuur delen aan Robert Muren, de topscorer van de tweede periode. Even een prijskuur delen aan Henk de Jong, terug teammanager Peter Drijver, de beste trainer van de tweede periode. Er wie ook een oren kant aan dat verhaal, want Cambuur speelde met rouwban in verband met het versterken van oud-trainer Henk de Jonge. Hij is 24 jaar geworden, had een leven lang in een psychiatrische tehuis opgebracht. In alle wedstrijden in PSV. Je werd het de blok zet, terug Daverveld. En die krijgt die bal onder controle. En dan kan hij Jeremy Antonissen lanceren. Dat is op het randje van boetenspul. En dan pingpong, het is een echte karambool. En dan hangt die bal
er binnen 4 minuten al in bij Sonny Stevens, de keeper van Cambuur. Ja, het is geen boetespul, echt net, want het is Sambisa die ter bovenin beeld dat moment opheft en dan kan Antonissen terug. Ja, dan maakt het er het cool hoor, via 1, 2 pion en dan zit hij erin. In Samad Cambuur op jacht naar Jong PSV. Het wordt een meer als vermakelijke wedstrijd waarin beide ploegen echt graag voetballen wonen. Dit is Jamie Jacobs, die krijgt de bal op een presenteerbladje onbeer van Robert Muren, maar hij zit zijn keeper De Lange aan. En zo wie in de kansen, echt zeker van Cambuur, dat soms weer prachtig onvalspul Liet. Dit is Molen die de bal bij Jacobs krijgt en hoppakee, nou zit hij er wel in. Ja, prima hier. Binnen 20 minuten, 21 minuten is de stand weer in Liekwicht. En dan is het Molen die aan de basis zit van dit doelpunt. En dat zullen we net bij de enige keer blijven. Hij leidt hem keurig del voor Jacobs en die passeert de keeper. 1-1. En die vermakelijke wedstrijd, die bleu vermakelijk. Want het is Cambuur dat op jacht gaat naar meer. Het is PSV dat zeker wel voetballen wil. En dit is een ultieme sliding van Sambisa die het voorkomt dat er op een ijs scoort wordt kind terug Jong PSV. Prima actie van de verdediger van Cambuur. En dat liet zien dat Jong PSV absoluut lekker mooi die. Onval dan weer over de linkerkant. Maar Isaac Calon komt naar binnen toe. Kan hem dan lekker kwijt en dan komt er het schot. Ja, dat schot dat hier echt wel een beter doel verdienen. Maar hij zit er net in. Het is de keeper Maxime De Lange die het op een ijs wargt dat Cambuur net scoort. En zo wie in de kansen dus. En is het echt een leuke wedstrijd. Maar Cambuur weer in de onval. Brengt die bal bij Molen. Molen die schucht hoe de Muren gaat. Schucht even op, let even op, want dit is heel mooi. Maar het boetekansje rechts tussen 2 man in. Weet Muren te scoren. Het is een prachtig doelpunt. Dat begint bij een werkelijk schitterende paas van deze man die nou in beeld komt. Robin Molen. Hij is weer waarom in de basis. En wat is hij belangrijk? Want schucht eens even naar deze paas. Van de middelline leidt hij hem werkelijk op de stropdas van Robert Muren. Ja, en die bleef cool. Dat is een echte killer. Dat is een aanmaker. Boetekansje rechts zijn. Hij stift hem er als het ware in. Zie je hier nog even oornemen. In de loop. Net stilstaan. Hup, even mooi nemen. En daar leidt hij. Prachtig doelpunt weer van Robert Muren. En zo is het een schitterende joen in het Cambuurstadion. Maar prachtige patronen die het hier nog meer stal krijgen zullen. Want op een nij is het Robin Molen die het onder de basis staat van alweer een Cambuurgoal. Hier krijgt hij de bal onspelen. Hij leidt hem op de holle van Jamie Jacobs. Die leidt hem pankleer voor Robert Muren. En daar is Muren maar zijn tweede doelpunt. Prachtig mooi. Het is werkelijk een schitterend patroon op de scène. Dat als Molen dus waarom is dat Jamie Jacobs zijn paad in het elftal letterlijk ook weer waarom vindt. Want dit is een echt klassiekertje hier. De paas van Molen, het kopbaltje van Jacobs en het schot, een heel droeg schot van Robert Muren. Ja, prachtig is het. En dan het Cambuur. 2 doelpunten voorsprong bij de rest. En dat is heel gereststellend, zo'n je ze kennen. Even het voesje omheen. Het wordt tamelijk ingetogen viert, Siver Mercedes. Maar het is wel 3-1 voor Cambuur. Op een ijs dit Molen die het aan de basis zit. Brengt de bal bij Calon. Die gaat in de draaicirkel. Leidt hem dan uit naar bij Sambisa. En die leidt hem werkelijk weer pankleer voor het nee, Jamie Jacobs. En dat is nummer 12 voor de middenvelder van Cambuur. Ja, het begint al hier toch weer bij Molen. Die trekt wel om Leidje in. En dan komt de bal uiteindelijk via Calon, die hier even in de draaimolen zit, bij Sambisa. Ja, Molen rit linnen. En dit voorzetje van de linkervleugelverdediger van Cambuur is verzeld op maat. En daarmee wordt het fjouwer in. En is de wedstrijd spelen. En had Cambuur alle ellende die er misschien west had van de aankomende weken. Maar werd tamelijk nuchter op reageerd, is wel van hem afspelen. En het is nog net clear in Ljouwt, want hier komt de bal bij Isaac Calon. En die docht iets wat hij heel graag docht, namelijk naar binnen snijden. Dan aflezen naar Robert Muren. Die had de stekbal voor Jarcinho Antonia in de tweede helft in het veld komen. En die rost hem in de bovenhoek. En dat doelpunt brengt de nedige emotie los bij Jarcinho Antonia. Want er is nogal wat gebeurd in het privéleven van de onvaller van Cambuur. En dat komt er al jaar uit. Bij dit doelpunt, dit prachtige doelpunt, dat dus begint bij Isaac Calon. Dat een vervolg krijgt bij Robert Muren. En dat dan aanmaken we terug Jarcinho Antonia. En alle ellende die hij mooi maken had in de aankomende weken komt eruit. De trainen en de heren, want dit doelpunt had zelfs een verhaal achter hem. Ik heb deze week een aantal overlijdingen achter elkaar meegemaakt. Van naasten. En ja, dat heeft me... Ik dacht dat ik er best wel sterk in stond, maar dat heeft me emotioneel wel erg geraakt. Ik denk na die goal dat ik mijn emoties echt niet in bedwang kan houden. Nu zelf, hoe ik erover praat, voel ik gewoon hoe het naar boven komt. Ja. Had je misschien niet moeten spelen? Had je tegen de trainer moeten zeggen ik ben niet beschikbaar? Of was dat geen optie? Nee, dat was zeker geen optie. Ik denk ook
gezien de energie die ik heb geleverd in die aantal minuten dat ik heb gespeeld, dat ik ook gewoon kon spelen. En ik was er ook gewoon klaar voor. Dit zijn gewoon, denk ik, momentopnames in je leven. Ja, nogmaals wat ik zeg, ik dacht dat ik er wel sterk in stond en ik voelde me ook gewoon goed. Ik heb de afgelopen dagen heb ik vrijwel niet gehuild of zo. Ik voelde me wel verdrietig, maar ik kon me wel gewoon heel sterk houden. Tot dit moment. Ja, dan komt het er allemaal even uit. Dan komt alles even bij elkaar. Ja, klopt. Dan merk je gewoon wat voor impact het allemaal heeft gehad. En ook gewoon gezien mijn situatie. Ik denk dat het echt alles erop en eraan was. Weinig spelen. De klappen die je krijgt als speler. En dan als mens daarnaast, wat er allemaal bij komt kijken. En zeker deze week voor mij. Ja. Ik denk dat allemaal bij elkaar deze emoties naar buiten brengt. Nou Henk de Jong, ja, 4-4 winnen, dat leek het een hele makkelijke wedstrijd. Maar zo wie het net helemaal, hè? Nee, maar wel een hele leuke wedstrijd. Nou. He, dit is wel warm. Ja, nou is het jammer dat er weer geen 10.000 mensen zitten, hè? Of niet een heel duizend. Dat is, het is zo leuk om... Ja, ik zijn team die zo voetballen en dan mag je de beste nog wel zien dat het 5-12 wordt of 6-12. Dat hier werken. Of zo'n draaien. Ja, maar zo spelen wij en dat vinden we leuk. En ik liever 0, ja. Maar af en toe in meer maatje naar tegenstander. En, dat wie benamen voor jongens zo nou en dan weer genieten. Hè. Dan wie dan een aardige overlaps, hè. De back hoe de boetenspeler in. Die heb ik nog binnen een tikje kent. Maar dit zeggen we wel goed uit. En dan Robin Molen, die bij haast alle doelpunten belutsen is. En die dan weer een Jamie Jacobs in stelling brengt. En die dan weer pankleer uit van Muren. Je zegt een patroon waarom we zeggen, ja, dat is het, hè? Ja, daarom hebben ik, Robin had geblesseerd geweest, vrij langdurig. Wie toen met topfit, nou dan viel ze gewoon die mat spelen. Alleen naartoe kregen die vervelende ziekte, wat ik dan net zei ze mij. Ja, dan konden we net spelen. Dan rent die jongen weer een heel lijn achter de beurs aan, zou ik maar zeggen. En dan moet er wachtje. Want die long die krijg je er ook een tik van. Nou, maar hij koest net meer uit, die kerst en meer boeten horen. Dat viel van alles. Ik heb iets gehoord dat er belangstelling voor je was uit het buitenland. Dat je een aanbieding in overweging hebt genomen. Klopt dat? Ja, klopt. Er was een club uit Japan. Ik geloof dat de clubs er zelf ook al uit waren. Met de transfersom. Ik vond het sowieso... natuurlijk stond ik er wel voor open, omdat ik natuurlijk wel wil spelen. Maar aan de andere kant ben ik hier gekomen om... Met een doel en dat is kampioen worden. En we zijn vorig jaar wel eerst geworden, maar we zijn niet gepromoveerd. Dus dat soort dingen spelen dan ook een rol. En uiteindelijk heeft dat ook, denk ik, voor mij zeker wel grote impact gehad om te beslissen dat ik hier blijf. Omdat ik vind dat ik hier nog niet klaar ben en dat we de groep gewoon bij elkaar moeten houden. En dan wil ik niet... voor mijn eigen haagje gaan kiezen. Mooi. Waar vind je wie en Henk? Het is haast een ouderwetse jong, hè? Had je nou alles jongen. Want het voetbal wie soms heerlijk om naar te zien. Het scoren voorlopig geweldig. Wie een beetje ouderwets weer, hè? Ja, maar vorige week weer een moeilijke. En dat wie vorig hier ik zat. Toen wonnen we met 0-2 met die wereldgoal van Robert Muren. Ja. Maar nu gaan we vorige week even net in. Hè? We hier per 100% gewoon. De bal van Mitchie Paulus, waar die keeper een meter achter het bel doet. Ja, die moet er normaal gaat die erin. Hè? Mitchie die toch de keeper komt. Bal op binnenkant peel. Ja, dat ga je soms even, maar dat mag net van in de waarheid. Rustig. Kom op hoor. Ja. Het komt goed, het is goed. Cambuur bovenaan, tegelijk met Almere City. Doelsaldo van Cambuur is beter bij de 50 punten uit 21 wedstrijden. De Graafschap volgt het onderaan de FC Den Bosch met alle punten uit 20 wedstrijden. Deze 3 punten hier Cambuur wel even nedig en die worden behellen dus tegen Jong PSV. We winnen er na je week weer op Sneun. Dan hebben we een voorbeschouwing op de wedstrijd die Cambuur op Snijn speelt tegen MVV. Graag montan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.